wou eigenlijk nooit in een rijtjeshuis gaan wonen. En de enige manier om vrij te kunnen wonen is eigenlijk op een zeilboot voor mij. En ik had een dusdanig virus te pakken van zeilen dat ik dacht van nou, het moet ook maar een zeilschip worden. Ik ben 15 jaar eigenlijk op zoek geweest naar een zeilschip. Lang leven internet op een gegeven moment. Ik heb het in Amerika gevonden, in Baltimore. Ik denk van dat moet het maar eens worden en we gaan eens een keer kijken. En de prijs was goed. En nou ja, toen we daar waren, toen zagen we wel eigenlijk dat het toch wel wat meer dan een bouwval was. En dat het erg slechte staat was. Ben ik dus daar ter plekke financieel de boel rond proberen te krijgen. En toen heb ik er nog een maand daar de boel opgebouwd. Omdat het schip technisch gewoon niet de oceaan over kon. Toen heb ik de mast getrokken, heb ik nieuwe onderdelen in het schip gemaakt. Omdat hij technisch goed genoeg was om de oceaan over te kunnen. En nieuwe zeilen opgezet en een vriend van mij over laten komen die net zo gestoord was. En ja, zijn we de oceaan overgegaan. Dan denken de meesten thuis van, oké, van Amerika naar Nederland, dan ben je hier klaar. Maar toen woonde het eigenlijk al je pas, heb ik begrepen. Ja, nou ja, onderweg weet je dus hoe slecht het schip echt is. En de laatste paar dagen hebben we een regengebied uitgezocht, omdat we dan meer wind zouden hebben en dus sneller in Engeland zouden moeten zijn. En toen begon het schip aan de binnenkant net zo hard te regenen als aan de buitenkant dat regenen. En toen hadden we alleen hier in dit hoekje nog een droge plek. En daar hebben we om zijn beurt geslapen. En ja, toen wist ik dat als ik aankwam dat ik gelijk maar moest beginnen met het schip conserveren en het strippen. Om het op te bouwen weer. Ik ben handig, dus ik probeer zoveel mogelijk dingen wat ik kan zelf te doen. En daar zit mijn winst in. Ik had 5 jaar op de planning staan. En dat was in augustus. Maar ik schat dat die in april helemaal af is. En wat budget zo'n project nou voor die sociale contacten? Want dit slokt nogal wat tijd op, nevens mij. Ik zeg 2 relaties in al je vrije tijd. Daar komt het toch wel op neer. En ik denk niet dat er veel vrouwen zijn in de wereld, als ze een man zouden hebben die dit zo doorstaat, dat ze daar achter blijven staan. Als het nog aan zijn kleer bent, wat dan? Ja, ik zou bijna zeggen dat ik in de gat val, maar ik denk voor mij is het vooral aantrekkelijk om eerst eens tochten te gaan maken daarmee. De dingen die ik vroeger met mijn vader deed, dat zou ik nou eigenlijk wel andersom willen doen. Mijn vader meenemen en dan op mijn boot. Nou, voor mij heb ik nou 18 stuks. Als de kwart is nou opsma. Dus rijst 1 kilo bij CQ. Rijst 1 kilo bij CQ. Je hakt 1 kilo rijst. Dan moest ik de biscuitje nog even in. Ja. En dan zit de biscuit er ook in. Het is gezellig hier en ja, je hebt wat oorpraat. En je hebt toch het gevoel dat je van mensen wat doorgeeft. Soms was een noodpakket maatje en als je die mensen een beetje komen en dan denk je van, we zijn zo blij gewoon van, we hebben eindelijk wel eens even wat fatsoenlijke boodschappen in de huis. Dat is vaak, dat ze wieken, ja, dan is die gewoon op. Dat kan je je voorstellen soms, maar dan is het gewoon op. En dan hebben ze gewoon je niet meer. Dan staan vrouwen kijken, hier chips, even chips van die hier dan bij en nou, ze er even wat chips bij. Oh, ze hebben er eindelijk wel eens even chips. Nou, dat hangt dan basaal iets. Dat erop bezuinigd werd. Nou, dat is, nou. Dus dat waande. En dan heeft het al het gevoel, dat ik, nou, als ik dat dwang ken, dan vind ik het mooi. Ja, het is raar dat het er wezen moet, een voedselbank, maar zo is het wel. Ja. Ben je wat tevreden hoe de... Ja, zeker. Super tevreden. Ja? Ja.
een heel goed leiding, Jan. Ja. Dat je het voorbest. Ja. Jammer dat het weer gaat. Ja? Ja, maar helaas. Soms moet dat, soms hebben we de orde dingen. Ja. Zijn we met de drieën geweest? Later. Ja, nou, ik vind het zelf ook niet leuk, maar ja, studie, hè. Ik ga een opleiding volgen in de zorg. Ja, ik probeer nog een beetje aan het werk te komen de laatste jaren voor mijn AOW'tje. Oké. Ja, dus, en als op mijn leeftijd is, dan, nou, daar is dan wel eens wat werk in te vinden, hebben ze gezegd. Ja. Maar ja, dan moet je een diploma hebben. Dus, Ja, dat wel. ja. Dat weet ik wel Ja, trouwens. ja, dan moet je van... Dus ja, dus, nu doe ik een volwassenen educatie, hè, via de Friese Poort. De dag naar school, stage lopen. En hoe lang duurt die opleiding dan? Dan, omdat ik verder geen voorop, ik heb geen punten die ik al kan inleveren, zeg maar, ben ik pas een beetje 2 jaar bezig. Maar mijn moeder zit al jaren in zo'n verzorgingshuis en dan zie je, je doet wel eens wat mee, je helpt en denk van, nou, dit lijkt me eigenlijk wel best leuk werk. Ja, Spannend. ja dat was spannend. Ja. Ja, ik zit er ook wel een beetje in op. Ik denk, wat ga ik doen? Maar ja, KA zijn, dan moet ik maar bezig zitten. Ben je maar in trok in. En nou ja, wie weet, ja, de AOW, dat ik net bed erop. Ik pas op mijn zo'n 60 ergens ooit eens pensioen krijg. Dus zo lang moet je dan al werken, vind ik dan nog. Hoe oud ben je? Ik ben 54. Nou, dat is een mooie skof dan. Ja, toch? Ja. Mijn man zien werk, dat liep ik een beetje zo van, nou, hoe komt het? Dus ik denk, nou, dat is wel mooi weer, hier dan wat extra inkomen maken. Nou, dat staat aan. Nou, succes dan mooi. Ja, dankjewel. Ik hoop het.